In onze kapperstoel komt elke week een kijkster terecht die het kapsel en de look van een celebrityster wil. Ons professioneel kappersteam neemt hen onder handen en geeft hen het glamoureuze kapsel waar ze van dromen. Ik had mijn haar graag gehad als Jennifer Lopez. Zeker, zonder probleem. Maar meer glamoureus. Ook zonder probleem. En niet zo streng aan haar voorhoofd. Ja. Oké. Ik zal beginnen met de staart. Waar zou je willen dat jouw chignon komt? Mag hij hoog komen? Ja. Dan gaan we hem zeker hoog zetten. Ja. Heel glam. Oké. Dit vraagt soms wel een beetje tijd om dat allemaal mooi net bij elkaar te krijgen. En surtout haar kleureffecten. Dat er daar geen van die blonde bubbels doorkomen. Ik ga u een professionele elastiek geven, chignon-elastiek. Mm-hmm. Zoals je ziet zijn dat met twee haakjes. Ik kan deze elastiek zodanig aanspannen dat je kan een facelift krijgen van mij, gratis. Dus nu ga ik met de krimper ingaan. De krimper is een mini-wafelijzer die mij kleine kreukjes zal geven, waardoor ik meer volume zal verkrijgen om mijn chignon op te werken, dat ik hem pikker en roter kan krijgen. Lieve, dit is de donut die ik ook in je haar zal steken. Met deze donut of deze worst zal ik ook meer volume creëren. Dus ik maak hem ook niet te net. Ik maak hem zo'n beetje grungy effect. Zo zie je ook dat ik een mooie ronde vorm heb van de donut. Ik laat ook wat haartjes buiten van de chignon om verder te gaan in het concept van de babyhaartjes. Alsjeblieft. Dankjewel. Wat vind je ervan? Mooi. Zeker met die kleurspeling.